haast op bedijn, joh. Oh. Tadaa! Is het klaar voor zwemles? Ja! Dit is wel Ratatouille, maar dit is toch de rattenvanger van Hamelen, hoor. En de vlagjes erin. Nou, dit is toch leuk? Gaan we eens even zien. De hele buurt mooi versierd. Goedemorgen. Goedemorgen. Een nieuwe dag. Nee, vlag. Een nieuwe vlog. Wat zei ze dan? Joert? Dit is de dag van zwemles. Dat echt. Joert is echt de dag van zwemles. Hast er weer zin in misschien? Welke bikini doet, welk badpak doet je dan? Die mij de zinnen of die mij de bjemkes? Bjemkes. In twee naaien hellen, hè? Ja. Want ze groeit als kool. Ja, maar ik zou ook zeggen, Joert op de planning. Wat hebben we Joert op de planning? Maar de versierde? Zwaai, want hij is helemaal weer draait. Ja, het is hier net goed. Het is hier in de Rijn, hè? En het is nou weer Rijnwaar, jongens. Harre, barre. Poepiewaar. Poepiewaar, ja. Wie hoop je dat het dit weekend wat droeg is, vreed? Want dan maar we mij de versierde wij rieden, hè? Tje, sneer met glitters, hè? Als dat was. Dit maar nog een om tiksel. En wie wil de snierbal nog even bij te verzetten. En nog wat oorsnier rondom. Mami, ik wil net zo op een knibbel zetten. Krijg je zere kribbels, denk ik. Ja. Dan kun je op de kont zitten, toch? Of bij mij op je schoot zetten. Oké. Wat was toen een schattig stemke? Ik op tafel zetten, een beetje, ja. Dat maar. En wat hier we nog meer? We doen hier nog een tas met spul. Wat maar we daar maar? Wat zit hier in die tas? Alle ja? Vlagjes. Want Jelke en ik regelen dat hier bij de feestpjouw. En we hadden dit hier, het thema van het wasfeest is sprookjes en Disney. En we hebben feestpjouw van Ratatouille. En dan brengen Chibbe en Jelke zo'n die familie even een bidel brengen. En ik voor in de groen zetten bij erin. En ik ga de vlagjes. Ik zal zo nog even een briefje maken voor de meesten van hoe en wat het zit. Weet ze wanneer ze er weer uithellen worden en nou, wat het kost het. Dus ja, dat zal ik nog even regelen. En dan is het feest in het Broeksterwoud. Versierde wijn, spultjes van squallen. Zullen we deze even maken? Oh ja, wat zien we daar? En dat is net in de tas, ja? Ik heb ze even samen meenemen. Ja, en ik hier nog even wat spul halen van de bandjes op het versierde wijn. Dan word ik nog even wat lekkers halen. Dus jullie kunnen nog even wat vernuren. Dus wat hier bij mij dan? Natuurlijk van het thema Frozen. Bij mij wil je zien wat erin zit, maar ik kan nog net broeken. Dit nemen we bij mij de versierde wijn, maar ik wil wel eens zien wat erin zit. Zullen we dat doen? Tja, wat zit er alweer in? Het is een etuietje. En er zit hier een Anna en Elzo. Wat zit er in een platleertje? Oh, die maakt een lekker sleepje, denk ik. En wat hebben we nog meer? Een boekje. En een pen. Gumkes. En nog een. Nog een platleertje en een liniaal. Nou, met de puntjes vast in een roze sleepje. Of nee, net roze sleepje, erop sleepje. Oh, ze kist er niks mee, toch? Dit is goed. Zie je er weer in? Tja, was het lekker sleepje? Ja. Dan kun je mooi een beetje knutselen op een versierde wijn. En ik hier nog drinkflessen voor de vrouwen. En helaas ga ik nog wissen. Ik hoop net dat we hoeven te broeken. Ik weet zelf ook nog een keer van vroeger dat ik op een versierde wijn zit en dat het zo meer waar weer. Dus dat de kont tot de wier is en dan wordt het wel eens wel koud, hè? Dus ja, alsjeblieft. Ik hoop dat... goed zo, nog een beetje verder. Dus ik hoop echt dat het in ieder geval droog is. Zo. Oh! Zo. Ja, dat hij er al heel leuk in staat. Dat is gek. Maar er komt nog in een soort tuur brengen van hinder. Want we wonen bij Jelke nog wel, die wordt natuurlijk het rent, die wonen nog wel zien dat we daar een tuur binnen gaan kennen. Dus met even zien hoe we dat aan haar zullen, want dat is natuurlijk, Jelke natuurlijk geen hinder. Dus maar we zien dat het past en dat we dat wat mooi krijgen. Dus eigenlijk wil ik zien ook dat Junek even passen kan, of in ieder geval, ja, dat als hij pakt dan even, in ieder geval even zitten op het trekker en dan zien wat het zit en dat het net de sfeer is. Dus, ook eens zien wat er gebeurt. Zit er iets mes in? En dan snijdt er heel het hoekjes eraf. Zie je dat? Wat vind je ervan?
toppie. Maar is dat net zo? Maak het met dit zo leeg. Dan kiest hij op aan op versierde wijn. Vreet op versierde wijn kiest de andere kant worden. Kiest dan ook wel sleepje. Dat is wel leuk, toch? Nee, die is nog net helemaal klaar deze. Die wordt nog even ingesleept. Is goed. Ja, en dan zul ik nog even wat warme kleren op zitje. Zaken die had een heel warm pak om, dus ik denk dat dat wat afvalt. Maar voor Ildo even een shirtje. Ik heb wel een koudje die er wel onder past. En even een leggingje, extra sokken. Mocht het al echt koud en vies wezen. Ja, tja, met een tissen, koudje. En ik dacht, tissen legging pas wel mooi bij Elsa hier. Dus dat met die jongen nog even in de was. Mooi zilveren legging, mooi herkennen het. En zakjes, maar een mooi prinsessenroeseltje. Past ook wel bij Elsa, toch? Gaat Elsa nooit zakken hoor? Maar als het nog heel koud is, dan ben dit wel mooi, toch? Ik had altijd net zakken. Nee, oké, maar ik neem ze al mee. Nou, dan gaan we even naar de computer van Heid. En de beestjes even aan en dan gaan we met de wijn bezig. Yes, let's go, in de been. Ja, je stiert er weer hier met een droegdeel zetten, hè? Nee, je zegt al, ik ben per snierbal vallen. Dat stiert echt wel leuk op stoel trouwens, maar net de bedoeling. Dus dan moeten we even wat vers zetten en we willen dit tiksel hier nog even wat voor het werkje. Dus we zijn er nog net. We moeten nog even verder, maar ik ben wel tevreden over hoe het algemeen uitziet. Echt heel mooi worden. Zo, de vlagjes in Heid in auto. Ken die mij de feestpjalen van mij, hè? Gaan we in ieder geval het spul uit Zuidland maar even printen. Even printen. Dus me helpen? Nou, daar komen ze al om. Een mooi plaatsje erbij. En dan kan die ik bij de boren door de brievenbus. En wat hast je bedacht? Maar deze is leeg. Is die leeg? Ja. Ach, dat er een meer. Nee. Deze Dit is echt mooi, waar het die maken. Ik ga Wow. mijn handjes. Mijn vingertjes, vingerverf. Ja. Hey, wie gaan om koffie? Maar ik wil eerst nog een beetje wat aan mijn teken. Ik ben wat voor je tekenen. Maak even de sleutelbel even. Wat was? Het slaat. Oh, slak, dan vorige keer weer. Hier al iets aan babyslak. Ja. Een groentje. De rodicaton en een holtje. Eetje en een hilaar. Is dat goed? Goed, Kurt? Ja. Oké. Geef maar koffie. Ja. Wij gaan even naar de theatertuin. Even een beestje dwan en een bakje koffie scoren. En jongens, het is droog. Dus ik hoop dat het bij de versierde wijn extra lekker droog is. Maar nou, Ja. ja. Op naar de theatertuin. Ersje, sneeuwbal. Ik wil de oor. Is erop? Al iets sneeuwbal. Check, alsjeblieft. Linkpistool. Ga naar de verlengkamer pakken. Ja, de chest, die wordt in de lood. Oh, ik kan hem de feestpjalen. Ik wil even chillen, hè. Ga ik dan net chillen, hè? Dit ben de feestpjalen. Dus dat jij ook kan chillen van mij even. Kijk nou. Maar ja, stroom. Ja, maar er is een warm worden. Was het deze feest? Ja. Ik kan die eraan ook opleggen. Eerst eens zien hoe dit eruit ziet. Dit is alweer wat lozer eind. Oh, nog net. Nou, net afvallen tijdens het rijden, toch? Denk ik. Yes! Woef, woef! Ja! Ja! Nu zie je hoe het hier zit. Krijg nog wat vaster, leuk. Ja. Nou, ik zeg vanmiddag wel even, of jong wel even verder met de wijn. Maar eerder wil even wat oors. Wij is toch zin in? Wat moest je graag aan? Verfje moest je graag, hè? En dan had het hierin. Doe ik eerst even een tafelkleed op tafel. Steeds wacht je. Lees maar even op stoel. Shim het pakje nou even aan, denk ik. En de verf op het dingetje. Eerst is maar even. Die akkoord? Handje. Ik wil het zelf wel. Dat lukt net zo goed, denk ik wel. Echt wel. Echt wel? Ah, het staat mooi. Dat is mooi mouwkes. Ja? Ja. Oké. Nou, die tank. Als ik een bakje aan de kwastjes maakt. Ja. Net. Welke kleuren wil je, mevrouw?
PS. Oeh, het zat voor mij, denk ik. Wow, dat gaat heel snel. Die is net leeg. Ja, de kleuren meer. Roze. Oh, die is al bijna ook leeg. Ja, zeg, ga erop. Helemaal niks, we gaan nog. En nog meer? Green. Green. Die is echt bijna op. Die is nog helemaal vol, was machine. Zit je dat daar? Ik ga nog rood, blauw en geel. Of was het alle kleuren? Alle kleuren. Oké. Ik ga even verder, ik op mijn zuin een wasje draaien. En dan nog een keer die alweer. Eerst samen hè? Ja, dan was het maar even meteen, dat was het lost. Nou, met mijn wasje was misschien een beetje zo weer, oké? Mooi, peers, hé. Peers, verf op peerspapier. Maar dit is een beetje lach. Ja, lila heet dat. Lila. Lila. Meer zo. Hoe gaat het je? Is het met mijn ook klaar? Nou, men had er, nee, wasje was misschien, men had er wat dingetjes ophangen, maar nog even opvouwen. Kist extra. Kist ek, maar kist ek. Dus met 2 tegelijk. Hey. Curry, zei ze dan. Curry. Of ketchup. Ketchup. Of mayonaise. Mayonaise. Oh. Dit is wat lila peers. Ja, die zat erachter inderdaad. Ja. Cool, ja. Peers. Als peers zit hier, peers een ketting. Peers. Nou, hing ik nog even wat waskop, ja? Weer zo weg. Wat hast u bedaan, jong? Oh. Gisteren heb ik net 2 tellen weer bij, hè? Best lekker ongrien, man. Ja. Maar mij even helpen om een beetje alles droog te maken, of zij is van hoefna. Dit wordt een lekkere op. Oké, nou, hartstikke bezig gedaan. Lekker leuke wat. Mami is op. Wat is op? Het wetter is op. Nou, hoe kan dat nou? Snapst u dat nou? Ik snap er niks van. Nee, hoe kan dat wetter nou niet op wezen? Ik ga geen idee. Ik ga net met het wetter helemaal griemen, hè? Alleen nog kwastjes een keer uitje. Zie je zo? Oké. Nou, vooruit. Hoe betingst dat heel erg? Hoe betingst het? Oh ja, jongens, ik ga nog iets heel grappigs. Weet je nog dat ik vorige keer met dit mooie boek van zaken en dan wou ik die plaatjes hier op een helje, want ik dacht dat een sticker weer. Ik kreeg die achterkant er net goed op. Misschien kan ik het beter doen. Oh jongens, nou had het mij elk plaatje zou goed zagen, dan ben we nog wel in bezig om alles in te plakken. Of wie door iets fout, of het werkt gewoon niet. Hé, ik had hem. Echt? Oh nee, kak. Dat doe ik gewoon echt net. En toen zei ik, het lukt me net. Ik kon je elke vragen. Nou, echt weer. Echt weer, ik ben echt zo'n klungel. Het ben je stickers. Nee, helemaal je stickers. Check dit. Gisteren zou erin steken. Zei je het? Nee, maar zo. Maar, wat hebben we die? Want het voelde me een beetje onhandig, want ze voelden er heel tuut. Wat hebben we nou die? Wie hebben ze erin? Plakt, hè? In Lima. Dus ja, ik snap het idee, maar we vonden het helemaal net zo praktisch. Dus we gaan nou gewoon de pritstift en dan Lima we erin. Maar jongens, Jelke moest zo wat genezen. Die zei, oh werkelijk weer. Ik maar probeerde dat laagje eruit te krijgen. Maar ik zei, ze vliegen er eigenlijk weer het blad omslaan al wel uit. Dus we hadden er ook gewoon maar pritstift in Lima. Dat zaken is al heel eng. Ik kan een pretje, maar Sint had wel aardig wat samen. Wel heel leuk soms, hè? Leest voetbal ook wat kind. Dus ja, wel leuk. Maar dat wil ik je nog even vertellen. Ik ga mezelf mooi verschut zetten. Daar ben ik heel goed in. Vind ik net slim, wel grappig. Ja, en vooral Jelke vindt het heel grappig. Dus, ja, hoe goed het je? Wauw. Ja, dit is wel heel leuk. Master Sjen, stempel je. Oh. Heel mooi. Is het klaar? Ja. Alles oproemen? Ja. Cherry zal droogd. Wil je erop droegen? Oh ja. Zullen we hier model zetten? Hij is toch wel goed betaald, hé? Wat is ervoor betaald? Wie dat ik goed betaald? Maar al dat wetter. Voest u dat wel goed betaald? Oh. En de mouwke zit. Ik heb ze vol. Hendrix, pak mij maar wat in. En nee, doen we de trui aan. Heden. Is dit een nee hamsterdwarp? Ja.
Tja, Pieter zal even de auto rijden ook. En Gurbe is aan het rijden. Dit is grappig. Oh, hier gaat er door weer uit. Zo. Dit is leuk, jongens. Dit is het heel mooi betocht. Een echt hamsterdwarfje. Hoi, Scotty. Hoi, Scotty. Zo, ik stap uit. Zullen we wat lekkers verspakken? Wat lekkere hapjes? Ja. Oeh, lekker. Maar toch hoor ik wat had, toch? Dat was net eerlijk. Lekker jongens, hè? Het feest. Is het zelf lekker? Lekker, Hildo? Nom, nom, nom. Zie je wat erin? Hallo. Wil je met een ijskoekje? Oh, cuties. Wat komt er krijg binnen? Ik hoop je dat we die net hoeven te broeken. Denk ik wel. Oh jee. Nou ja, dan past er in ieder geval bij het thema, toch? Past er mooi bij de versierde wijn. Maar zoals ik zei, ik hoop je net of we hem hoeven te broeken. Nou mooi, dat was even heel kort. Dat was best een stikking voordat we ze broeken kunnen. Top. En wat hoest u ballen haar? Nutjes smoor. Pindakaas. En we hier een eiken, hè? En dan als je na het eten, gaan we alles even oproemen. En dan gaan we de badpak onder en dan de zwemles. En de kleren dan. Ja, dan krijg je een onesie, man. Dat we lekker snel kleren. We daar dan binnen een klein budget op. En dan we daarna met zwemles binnen best zak kleren. Want het is daar zo heet, hè? Maar vorige keer, ik kon haast wel een rolbroer te krijgen. Het is binnen zo warm. Dus als dan daar die ben je nog omklaaien mag. Dan mag ze echt een trapje wat, hè? Kissen, trap. Ja, maar de trap op, hè? Het zwembad zit boven, hè? Dat is toch genoeg? Ja. Wil je die zwemles? Ja. Eten? Wil je lekker eten? Wat zo? En dansen. Nou ja, gaan we zo. Doe maar niet iets aan. Je kunt iets dingetjes mooi van mijn beet pakken. Die past nou. Ja, past ook. Mooi geleufje. Ja. Wat het nou zo? Is toch echt handig. Zo. Die heb ik nog in. Du bent echt een boef. Smist u dit er nog in? Dat is echt die met. Oh ja, dit is van het hinder, hè? Ja. Best. Nou, doe dat er dan in. Dan zit ik in bad pakken. Kraksjes maar in. Gaan we lekker snel aan alles uit. Dit hè? Ja. Ja. En die onesie. Nou, wie zullen we dan doen? Dus zo. 1, 2, spring. Dat was hem. Ah, cool. Maar ja, dat was een beetje te kort, zo, hè? Zullen we nou een keer springen en dan we de onesie doen, oké? 1, 2, spring. Tadaa! Is het klaar voor zwemles? Ja! Zin in? Ja! Tas mij. Ja! Op naar zwemles! Ja! Nou, Ildo is misschien wel klaar voor. Maar ik zit het echt nog even mee omklaaien, want ik zit nog in mijn werkoutfit, denk ik, mee krijg. Dus ik, ja. Famkophelje, zwemles. En ik zeg hem aan zo weer, want die maakt nog even de feestspelen aan. Ik in de groen bij zwemles maak ik net vloggen. Maar ik vertel je maar alleen hoe het zwemles gaat. Of ik laat het vooral even vertellen. Dus dat laat je me weten. En dan nog even de feestspelen erin. Want ja, de buurt met altijd versierd. Maar en al is het triest waar, het wordt al even versierd. Zwemles. Dit is de derde keer al, hè? En hier is het. Alleen dan op de achterkant. Maar weer achterom. Hier los. Ja. Hoe weet je op zwemles? Wat ga je maar al doen? Bommetje dingen. Bommetje in het water? Ja. Vond je dat net spannend? Ik ging bijna naar mijn hondenwet. Maar de Hollander, nou dat is goed in het hier, dus dat is goed in best doen. Zullen we naar huis? Feestspelen plaatsen? Ja. Tje, de man ben al druk draaien met de pjel. Ik kan de vrouw wel even mee om de vlagjes uit te delen en de envelopjes in de brievenbus. Hey! Nee, ben je het chickie? Vergaande gloria. Nou, Wij deze net even last hebben. Cool. Maar ik zei, dit is wel ratatouille, maar dit is toch de rattenvanger van Hamelen? Nou, nee. We hadden 2 sprookjes in hier. Super schattig. Welke vind je nou het leukst? De rattenvanger van Ratatouille of de ratjes? Afwik. Of wat moet je hebben?
Of hij? Of heid. Of de lolly. Valt me best wel wat wurf van het zwemmen. Wat denk Dat je? denk ik ook. De lolly. Oh, de lolly. Oh ja. De lolly. En die. Pitjes. Pitjes. Oh, wat echt. Nee, wat dan met je nou nu? En je hand lastig. Leven van de slager gaat het door. Nee, helemaal met je handen, hè? Wat zei je? Zie je hem de brievenbus op? Ja. Ja. Ik heb de vlagjes en de envelopje in de brievenbus. Past het, Famke? Envelop erin? Doe maar dicht. Zo. Nou, even zien dat de peel erin komt. Ah joh. Kjellenborken, de binnen steeds dat ik samen in. Nou, dan weer nog maar in, jongens. Papa, volgende. Hang het onder de beam, zie je maar? Ja. Oké, hem daar wel bij. Dan maak ik maar even, maar aan de volgende maar even. Jammer, dat is een beetje te heeg. Dit is een hege brievenbus. Nou, nog één, we moeten nog 2 hoezen. En de vlagjes erin. Deze brieven zijn er nooit zo. Dat is handig, zit het vod in de hoes. Hoe is het in de boetentag? Wat betekent? Nou, volgende. Even goed uitzien bij de dik. Dan gaan we naar het hoes aan de andere kant van de wei. Maar ik zie, want dit gaat verkeerd. Oh, dat is verkeerlijst, Honna. Doe maar even uit dan. Zie je heel nou? Zullen we dat niet lang? 1, 2. Zo. Ja, toppie. Nou, sure. Noem het truien erin. En dan met een prutje. Laat de vlagjes maar even, die hang je wel even op van mevrouw Boukje. En dan hoeft ze het zelf net te doen. Tante kent het zelf net zo goed. Heb je gewoon helpen, toch? Ja. Wil je wel iets horen, Tante? Hey, Tiffel, lukt dat? Nee, dat lukt net echt. Tante loopt, wat net eigenlijk. Dat word ik net zo raar, hè? En nou de oren. Ja, plas. Ja. Tada. Nou, volgende heel dan. Tja. Ging me bij de orenbrief liggen in die? Ja, nee. Die moet ik in ophangen. Ja, die mag ik in ophangen van boervrouw. Ja. Nou, mama, zo shit. De hele buurt kleuren het al mooi bij. Vlagjes aan en bestuur en beeld en die, maar dit wordt wel mooi. Goed zo, meid. Nou, dit is toch leuk? Nou, maar eens even zien. De hele buurt mooi versierd. Toppie. High five, goed holpen. Topper. Nou, ik zal aan met eten, meidje, maar dit had maar klaar. Haar fiets zit er. Ik ga hem fiets zitten, nou die pakt ze aan wat, denk ik. Ja. Hey, wat zei ze weer dan? Voelt dit nou wel leuker? Vlog. Abo, Nou nog. zet hem. Nou donker, hè? Even hier het net. Lastig. De chill het er dan even op die tablet als telefoon. Want naar je. Kijk toch. Zit vlog. Hey, ho!